zijn op weg naar muziek. Waterloos op weg naar muziek. Goedenavond kijkers, welkom bij het tweede deel vanaf het Mega Piratenfestijn in Brugge. Wat een feest hier, hè? Ongelooflijk, heerlijk, geweldig. Ze komen van heen en ver. Ik vind het echt heel gezellig. Ik zou zeggen, we nemen u mee. Edwin van Hoevelaken. Ja. Goedenavond. Ook wat bij het Mega Piratenfestijn. Gezellig? Altijd gezellig. Dit is weer de start van het nieuwe seizoen. Geweldig. Dus volle bak, 7000 man. Dus ja, goede start toch? Ja, en natuurlijk de studio. Hoe gaat het daarmee? Een van de grootste studio's van Nederland, toch? Tenminste. Ja, nou ja. Nou hoorde ik natuurlijk. Ja. Dat René Vroeger ook bij jou op gaat nemen. Klopt dat? Nou ja, dat is nog even de vraag. Ja, we hebben wel heel veel liedjes geschreven voor René. En hoe weet je dat trouwens? Heb je Facebook gezien zeker? Had hij het geld om te betalen om bij jou te komen? Ja, eindelijk. Hè? Hij heeft wat gespaard, dus even bij elkaar. Nee hoor. Nee, we hebben heel leuk met René liedjes gemaakt en die gaan we dan opnemen. Ik heb net wel het album van André Hazes gedaan, junior. Ja. Kwam op één binnen, gouden plaat. Ongelooflijk niet. Geweldig. Ja, dat gaat heel goed. Dus ja, we zijn blij. En dan is het zo bijzonder, want je pakt eigenlijk alles aan, hè? En alles wat bij jou wegkomt, heb je geen afgunst in de muziekindustrie? Met de jongens van de studio? Nou ja, kijk. Ja, het is natuurlijk niet alles wat je doet, wordt zomaar goud en nummer één. Maar ja, het gaat goed. En we besteden heel veel aandacht aan producties. En we stoppen er heel veel tijd in. We proberen de beste liedjes te zoeken. En afgunst, nee, ja, iedereen heeft zo zijn ding. En iedereen doet zijn artiesten. En nee, afgunst hebben we niet echt. Maar het gaat wel. Ja, we kijken natuurlijk naar de toekomst, wat we zelf doen en hoe we het kunnen verbeteren. En ja, hoe we op deze manier door kunnen blijven gaan. Nou, zag ik jou in Groningen optreden, in Huizenmaas, afgelopen oktober. Nou, de hele zaal die kregen gek. Wanneer komt er een album van je uit? Nou, dat heb ik nieuws voor, die komt niet uit. Dat meen je? Ja, die komt echt niet uit? Nee. Ik optreden doe ik voor de lol, voor de gein. En dat doe ik vanavond ook weer. Dat vind ik leuk, dan hou je voeling met het publiek. En je moet natuurlijk wel een beetje weten wat er speelt. En hoe de mensen, ja, waar ze op reageren, waar niet. En ik vind het zelf nog veel te leuk om af en toe nog eens een liedje te zingen. Maar ik ben niet actief bezig met platen maken of zo. Alle nummers die jij zingt, Edwin, zijn dat de nummers eigenlijk die jij zelf geschreven hebt of niet? Ja, één wel, die andere niet. Die andere is 100 jaar oud, dat is Rosamunde. Maar ik produceer natuurlijk al jarenlang de platen van Danny Christian. Maar Viva Hollandia heb ik wel zelf gemaakt, ja. Oké, geweldig. Top toch? Of niet? Ja, absoluut. Ja, feestnummer eerste klas. Als je de klok 5 jaar vooruit kan zetten, wat verwacht jij over 5 jaar? Ja, dat is een goede vraag. Want dat kun je natuurlijk nooit zeggen in ons vak. Je weet het niet. Kijk, ik hoop dat we nog heel veel plaatjes mogen maken. Dat we heel veel hits mogen scoren en nieuw talent ontdekken. En ja, je weet het niet. Kijk, ik heb ook inmiddels, je wordt wat ouder, hè? Is dat zo? Inmiddels 48. Ja. Trouwens, je haken je ook gewoon verf, hoor. Doe ik ook. Ja, dat zie ik, hè. Ja, bij allebei natuurlijk, hè. Ja, maar ik heb 2 jongens en een daarvan die doet daar motocross. En ik ben fan van de motocross. En, ja. Dus ik ga wel vaak het weekend mee naar de motocross. En dat is ook weer voor de toekomst. Ja, je kids worden ouder. En ik klink nu wel een erg oude lul. Maar het is, ja, dat is ook belangrijk. Daar moet je tijd in stoppen. En daar moet je ook mee bezig zijn. En proberen om daar een goede basis voor de toekomst te leggen voor de jongens. En als je dan de klok 5 jaar terugdraait, had je het anders gedaan? Nee, maar ook al draai het 100 jaar terug, dan zou ik het nooit anders doen. Ik doe alles op het moment. Ik doe alles op een gevoel. Als ik denk, dit ga ik doen, dit moet ik doen, dan doe ik het. En of het later er wel of niet de goede keuze is geweest, kun je pas achteraf zeggen. Maar ja, ik ben ook nooit bezig met het verleden. Van het verleden moet je leren, maar je moet wel kijken naar de toekomst. En spijt hebben heeft ook geen zin. Want ja, je kan het toch niet overdoen. Nee, je hebt wel spijt van dingen wat je niet hebt gedaan. Ja, nou ja. En daarom moet je het dus gewoon allemaal doen. Juist. Zo simpel ligt het. En dat doe ik elke dag. Elke dag. Maar wacht even, 26 oktober, Huizenmaas, Groningen. Edwin van Hoevelaken is er ook weer bij, of niet? Ja, maar met heel veel plezier natuurlijk. Want ik weet hoe jullie feest is. Dat is volle bak. Dat is gezelligheid. Dus ja, daar ben ik graag bij aanwezig. Geweldig. En welke clip mogen de mensen nou van jou kijken? Nou, ik heb ooit een plaatje gemaakt, een paar jaar geleden. Dat was nog een redelijk succes. Hebben we opgenomen in een discotheek bij ons in de buurt en het heet Kom bij mij. Gaan we bekijken. Ongelooflijk. En we hoeven later bedankt. Dankjewel. Fijne avond, hè? Ja, jullie ook. Ja? Zet hem op. Doe je de groeten aan je vrouw. Ja, ga ik doen.
vertrok geen spier, gaf geen glimlach cadeau. Toen ik je zoende was je zelfs nog verbaasd. Maar je hield me niet tegen, zei zeker geen nee. En langzaam kwam je steeds iets dichterbij. Dus kom bij mij en zorg dat dit nooit overgaat. Kom bij mij, het heeft geen zin, het is toch al te laat. Kom bij mij. Hey. Jij wilt hetzelfde of lijkt dat maar zo? Hoe mooi is de nacht, zo hoe prachtig de sterren. Een fantasie hoe jij naast me slaapt. Ik hou je niet tegen, zeg zeker geen nee. Kom maar langzaam steeds iets dichterbij. Jullie gaan als een speer en jullie blijven maar als een speer gaan. Ja, dat wel. Ja. Nee, het was weer heel erg leuk vanavond. Het was een superleuke tent. Hij zit helemaal vol. En als je dan om 9:15 al zo'n feestje hebt met de Polonaise, ja, dat is heel bijzonder. Ja. Maar dat geldt niet alleen voor ons hoor. Ik zie het ook bij Stef. Ik zie het bij alle artiesten. Het is echt heel erg leuk. Afgelopen jaar natuurlijk ook ongelooflijk. Jullie gingen weer als een speer natuurlijk. Ja, we gaan goed, maar dat moet ook wel. Wat is jullie kracht dan? Wat is jullie kracht? Nou, mag jij vertellen. Ik denk dat sowieso de twee poppetjes, Carlo en Leo, daar zijn niet vergelijkbare poppetjes van. Leo en ik zingen al 16 jaar samen, dus dan maak je wel meters. En ja, we hebben natuurlijk een breed repertoire. We zijn niet alleen feest, maar we kunnen ook de gezelligheid creëren. Dus ja, ik denk dat eigenlijk onze muziekervaring dat helemaal Hollands heeft gecreëerd. Als jullie nou 5 jaar de klok vooruit zetten, ja. Wat willen jullie bereiken? Nou, dan hoop ik ten eerste dat niet de nachtzuster komt als ik moet plassen. Daar zijn we al heel erg blij mee. Ja. Ik hoop dat ik mijn eigen naam nog weet. Ik hoop dat je de mijne nog weet. Nee, 5 jaar vooruit. Het zou heel erg mooi zijn als ons nieuwe concept, we hebben een nieuw concept, Meezingers XL in 3 talen is dat. Een hele leuke show. Als dat een... 3 talen? 3-talig. Duits, Nederlands en Engels. Ongelooflijk, jongens. Daar vertellen we binnenkort meer over. Waar heb je een hoop geleerd op school? Dat is ook weer... Ik ben niet verder gekomen in gebrek aan Nederlands. Maar dat is ook niet... Het is heel makkelijk nazingen, hè? Ik weet zeker dat jij het ook kan. Ja, denk je? Natuurlijk wel. Tuurlijk. Ja, maar het gaat echt om de klassiekers uit de loop der jaren. Die kent natuurlijk iedereen. En daar is een focus voor ons op. En we zijn natuurlijk nu met een nieuw album bezig. En we hopen dat ze over 5 jaar een aantal liedjes van het nieuwe album... Ja, dat ze dat nog steeds allemaal zingen. En bij wie nemen jullie het op? Weet je ook alweer? We zijn bij Edwin van Hoevelaak hebben we het album opgenomen. Oh, die man die ken ik wel. Oh, joh, die zuipt. Oh. Ja, dat zeg jij. Oh. We zitten de hele dag in de studio, man. Achter de wilde wijf aan. Ongelooflijk, zeg. Ja, ook niet meer. Het is allemaal klaar. Maar dan is het toch bijzonder. Een heel nieuw album. Ja, we hebben er meer dan 1 jaar aan gewerkt. Met schrijven en wat is helemaal Hollands. Ja, ten eerste de stemmen van Leo en mij natuurlijk. Dat kleurt het. En de geweldige mix van Edwin van der Hoevelaak. Ja, wij zijn er heel blij mee. Komt binnenkort uit, het album. En al zouden we er niet 1 verkopen, zijn wij er heel blij mee. Nou, doe mij er dan ook maar 1. Ik heb er 2 verkocht. Maar
26 oktober dit jaar hebben we in Huis Maas in Groningen hebben we weer een groot feest. Edwin van Hoevelaken heeft net al toegezegd ook. Hij is natuurlijk sterk er weer bij. Helemaal Hollands ook. Als wij er zijn, dan kan je bellen en dan komen we. Als kan nu niet, kan nu niet in de agenda. Het is op een woensdagavond. Wij gaan nog twee keer in de week naar Turkije. Dus we moeten even kijken, als die er niet invalt, dan komen wij ook. Hierbij, ja. Hierbij afgesloten. Is dat een deal, jongens, of niet? Is dat een deal? Kom, helemaal Hollands. Ze zijn erbij, hoor. 26 oktober. Huis Maas, Groningen. De clip. Wat die de kijkers nu gaan bekijken. Welke clip moet dat zijn? Een willekeurige clip. Oké, dan zullen we doen? Ik zou kiezen voor... Omdat hij zo mooi is. Ja, dat omdat hij zo gedaan. Mooi is. Ja. Mooie clip. Ja. Omdat hij zo mooi is. Ja, hebben mooi is. Zo joh, je zingt, hij zingt nog beter dan Gea van Lucas. Ja, dat kennen we wel, hoor. Dat is maar een klein stukje, hoor, dit. Mag jullie vriendelijk bedanken, heren? Hey, geweldig. Jongens, hartstikke bedankt, hè. Wel thuis, hè. En de groet uit de buurvrouw, hè. Zal wel lukken. Hey, ja, we gaan naar binnen, hoor. Ja. We gaan naar binnen zo. Ja, er zijn van die dagen met een zwier uit je bed. Alles goed op zo'n dag als vandaag. De zon schijnt nog mooier, ik heb mijn lach opgezet. Alles klopt op zo'n dag als vandaag. Omdat die zo mooi is, mooi is. Ging die maar nooit meer voorbij. Mooi is, mooi is. Doe nog maar vier dagen voor mij. Er zijn er van die dagen, het zijn er maar een paar per jaar. Gaan de mensen hier volledig uit hun plaat. Ze dansen in de straten, drinken stevig met elkaar. Zo'n gevoel dat dit feest nooit meer overgaat. Omdat hij zo mooi is. Die dagen, s'avonds gaan de lichtjes aan. En het dorp gaat dan volledig uit zijn bol. We proosten en we feesten en het bier gaat af en aan. Terrassen en cafés zijn overvol. Omdat die zo mooi is. Ja, dat waren van die dagen als je s'avonds slapen gaat. Je nog even denkt hoe mooi het is geweest. Het laatste rondje als je stiekem toch een traantje laat. Dood op maar, wat was het een feest. Dat is alweer het tweede deel van het Mega Piraten van Stijn in Borgen. En wat een sfeer. Het blijft gewoon doorgaan hier, hè. Heerlijk. Bijzonder. Kijkers, mag ik u bedanken voor het kijken. Tot de volgende keer. Ciao. La la la.
la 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 la. De hoogste tijd, lieve mensen, het is de hoogste tijd. Heb je het bier, de wijn en chips al bij de hand? Het is een cadeau, zo te luisteren naar de radio. De nieuwste songs, ze komen allemaal voorbij. Ja, elke vrijdagavond, van 9 uur tot 10 uur. Dan is het showtime op radio. Bij het groot publiek nog onbekend. In het uurtje Waterloo krijgt iedereen een kans. Is je stem gesmeerd, heb je de luisteraars geïmponeerd. Een gouden toekomst lacht jou nu tegemoet. Ja, elke vrijdagavond van 9 uur.